Het is wijs die 12 maart, doe dat. De Rolling Stones naar Pinkpop komen. En de Unis Flyers nog 1 kans krijgen in Den Haag. En wij in Bien praten over de kracht van muziek. Een heel goeie morgen zeggen naar Bient. We doen het verhaal van Johan Spruit uit Snits. Een echte inpitter in de politiek die het strijdt voor een kriesbonus van mensen in de bijstand. De hele dag is hij daarvoor on het foldering. Zo. U zingt ook veel tijdens het folderen, of niet? Wat zei je? U zingt ook veel? Ik zing altijd, joh, je kan beter zingen dan lachen. Leegrinnende dwarpen, skaalvergrutting in de loonbouw, wiemoedenparken, de onlist van Nijedieken, massatoerisme. Friesland verroert in rap tempo. En is het mooiste loon van Ierde echt nog wel zo mooi? Dat is de vraag. En Omroep Friesland had een zesdielige televisierie gemaakt over de uitdagings dat Friesland nou versteert. Nou, steun is de eerste aflevering daarvan. Aan tafel programmamaker Albert Jensma, loonskip-architect Els van der Laan en Hans van der Werf van de Milieufederatie. Welkom aan tafel hier om te praten over de nieuwe serie. Albert, dat is de anchorman, dat neemt dus mooi op avontuur door Friesland. Het Friesland dat is nou als programmamaker goed kist, 20 jaar lang. Ja. Maar als er dan maar oren eigen dat erheen is, just dan zaken die opvallen? Nou ja, zoals van, ik ried al heel lang door die provincie, dat doe je al. Ja. Maar het leuke van deze serie is dat ik een hele soort mensen moedje die ik vanuit hun professie nu zeggen. En dat is heel leuk. Zij hebben informatie bij hun. We trokken het ik op een andere manier zingen. Of op een andere manier zingen, maar dat ik krijg achtergrondinformatie. Zeg. Maar is er iemand denk je dat hij waarvan dacht, nou, wat gebeurt dit hier in Friesland? Nou, ik zie een hele soort, maar ik zie een hele soort dingen voor in. En dat in een heel rap tempo. En dan denk ik wel eens van, ried ik hier, Pierre Marlin, ried ik hier, zo stier dat hier helemaal net. En wat gebeurt hier eigenlijk? En zo binnen er op een heleboel plakken gebeuren er al je dingen. Waarvan ik denk van, ja, dat loonskip van mij, werd ik dus, ja, dat is mijn thuis eigenlijk, mijn huiskamer, dat verhoort. En ik weet daar eigenlijk helemaal niet van. En kan ik daar uiteindelijk hoe mooi beslissen? Of wordt er wel nooit dacht? Wordt er wel goed hoe nooit dacht? En, ja, en in deze serie zeggen een beetje de stand van zaken van hoe Friesland er nou vast zit. En nou, we hebben daar vragen van neem eens even een fragment uit die zesdielige serie. We hebben hier uit de eerste aflevering Paard Git hoe Wenjen. Ja. En dan was het hebben hoe het summeren. Wat gebeurt er? Ik wie daar met Rijn Hagenaars van de Wenningstichting. En daar staat een oude squalle en die staat er te keep. En die is te keep voor €1. En dat die mij weer denken aan, dat gaat dan over de krimp, over het platteland. En dat zeggen we als een grote bedreiging. Er werd goed en uitgelegd worden van wat doen we daarmee. En dat doet zo'n Wenningstichting ik. En toen dacht ik even zo'n zondag gereden of zo. Toen kregen wij, toen kost het hier eigenlijk ik net zo'n hele soort. Dan kost ik op OAD-koers dan huisgekeepjes voor €4.000. En toen kwamen hier een hele grote golf Westerlingen, Amsterdammers nemen wie dat. Die kwamen in Friesland en dat wint vaak creatieve mensen, kunstenaars. Waar kwamen ik. En dat is hartstikke mooi. Dat joeg een hele mooie naaie dynamiek. Een mooie vrouw, mooi. En daar hoop je hem nou ook op te winnen? Nou, ik denk van, ja, wij zitten al hier, wij meisjes al hier zwaar, maar er is ook een soort met de wet van de, nou ja, of communicerende vaten of zo. Sommige problemen lossen zichzelf ook weer op. Want die huizenprijzen die dalen en dan worden het weer aantrekkelijke objecten voor studenten of die krijgt jongeren die creatief zijn en die kunnen er dan weer heen. Nou. Want dat kunnen ze dan niet betalen. Zullen we eens even zien hoe dat eruit ziet? Ja. We hebben daar met een aantal deskundigen bedacht van zou het niet aardig zijn een soort prijsvraag te verzinnen voor mensen die denken van ik ga hier wat van maken. En je krijgt wel de verplichting om met een plan te komen en het beste plan gaat het winnen. En dan kijken of je dat kunt regelen dat ze er ook wat van gaan maken. Ja. Wij hopen dat we aangenaam verrast worden. Maar de kist ik slopen. Ik bedoel, maar, ja, dat kan ook. Ja, dat zou ook kunnen. Maar dan heb je weer het probleem van wat doe je dan met het gesloopte vlakke stuk. Ja. Interessant. Ja. Ja, interessant of er nog leuke vrouwen in dat ze meer hem komen. Nou, Els van der Laan, leuke vrouw aan tafel. Jij bent belutsen als loonskipsarchitect, heb ik een rol. En wat mij opvoelt is, jij hebt het over hoe het een dorp ontstaat en hoe mensen er om omgaan. En dan steekt jou één ding. Kun je het lezen wat dat is?
Ja, de rondweg. Hè? Ja. We hebben toch al jaren dat we met dorpen bezig zijn. En dat je ziet hoe mooi dorpen in elkaar zitten. En we hebben dat het DNA van de dorpen genoemd. Waar iedereen trots op is en wat in het verleden ontstaan is. En dan zie je eigenlijk dat we vandaag de dag, of eigenlijk 10 jaar geleden begonnen zijn om ineens wegen om dorpen aan te leggen, omdat er een heel functioneel probleem was. Dat is toch handig? Hoe je het dan hebben we het erin te bonkelen. Ja, het is en heel handig. En de dorpen hebben er ook gewoon last van. Want ineens komt niemand meer door het centrum van het dorp. Bij de dorpskern, bij de winkels. En daar zie je toch wel schrijnende voorbeelden. Dat je denkt van, goh, kunnen we van die rondweg niet een tweede landbouwweg of een tweede dorpsstraat maken? Nou, en daar hebben wij daar zetten we ons wat voor in. Ja, er is een voorbeeld wat we nou zien laten kennen. Dat gaat door Aardige in Wien Britsra deel. Nou, het verhaal vertelt hem vanzelf wel. Hoe ga je dat eens in werk, dat dorps-DNA zijn? Nou, wij gaan bijna zitten en in ploegjes en dan schreeuwen en tekenen en plakken en knippen en plakken. Zo nemen ze dat doen. En hoe fijn nemen wat Arie er in de tak op zit moet. En zo bij wel plaats dat een plan komt. Wat is er uiteindelijk gerealiseerd? Nou, wat er nodig was waren huizen, starterswoningen en vrijstaande woningen. En de school was heel belangrijk. Die moest een goede plek krijgen hier, een nieuwe school. En daarnaast een groot probleem met de wegen, hè, het landbouwverkeer, wat gewoon eigenlijk niet door het centrum van het dorp moest. Dus daar moest ook een oplossing voor komen. Ja. En dus werd er een bijzondere roenweg voor Aardige ontworpen, met een soort bochten en uitviert in klinkers. Met name bedoeld voor het landbouwverkeer. De auto's gaan nog gewoon door het centrum, goed voor de middenstaan en de leefbaarheid van het dorp. Klinkt als een soort van waarschuwing. Is dat je bedoeling, West? Nou, zeker om het roer om te gooien. Dat we inderdaad niet meer alleen vanuit verkeers- en doorstroming denken, maar dat we vanuit leefbaarheid en dorpsgemeenschappen gaan denken. Ja. Kom ik voor dadelijk bij jou. Hans van der Werf van de Milieufederatie. Opdracht jou voor dit project om zien te leren hoe Friesland er vast zit. En dan dacht ik het eerste wat ik dacht is dit nou een ziektocht uit benauwdens van bliksem, wat gaat er met de provincie gebeuren? Of grutskes? Wat is het? Nou ja, ik ben hartstikke blij dat ik als directeur van de Milieufederatie in de mooiste provincie kan werken. En dat wil behouden, maar besef ik dat het heel erg in ontwikkeling is. En dat is maar is het benauwdheid of ben je grutsk? Nee, ik zeg heel veel kansen. En ik kom er zo meteen maar een voorbeeld van. Aan de ene kant hebben we een crisis, woningbouw die stokt en kantoren zijn leeg. Aan de andere kant zien we dus panden die vrijkomen, waar nieuwe functies in komen. Prachtige dingen gebeuren, wij samen dorpen, de schouders eronder. Dus we komen zo meteen in een transitie de komende jaren van dat het oorsgeert. En maar die televisieserie hebben we voorbeelden bezoeken van hoe ken het ik oors. Ja. En dat willen we dus ik meest natuurlijk maatje. En ik wil dat er een bepaalde spanning op zou komt. Het over wienenergie en oren, dat zal net altijd, zal net iedereen even blij maken. Zo is je in Halm, denk je het toe? Ja. Een historisch plak, want Jertiets stier Offinga staat hier. In de vorige eeuw bouwde Helma hier de koekjesfabriek. Maar de locatie voor Tutteerse doet het een caravanstalling waard. En toen kregen architect Doeke van Wieren van 2 architecten de opdracht hier een wen-zwaarcomplex te ontwerpen. Eigenlijk is dit complex zoals we dat hebben ontworpen nog een soort knipoog naar die situatie. Dat hier een grote staat stond met veel ruimte eromheen. Dus we hebben nu ook weer een heel compact complex gemaakt. Net zoals Offinga staat destijds op die oude historische plek op de terp van Halm. Nou ja, dit is dus een type inspirerend verhaal. Net met boeten de dwarpen bouwen, maar in de dwarpen. Ja. Er zijn nog 4 horenthema's. Energie, landbouw. Albert, wat springt er nou voor jou het meest uit van steek van ja, dan maar we bliks in, dan maar we goed om denken. Nou, ik vind sowieso het landschap en dan heeft het de landbouw en dan heeft boeren die het aanstaan het malkwotum draaien. Dus juist in het landschap de hele grote stalen ontstaan. Die boeren die willen melken, die met de meters maaien en die hebben de grond vaak in eigendom. Dus dat worden hele grote kele vlaktes werd net zo vol op gebeurd. Ik weet van een week het zit net een ging geweest beton groot. Nou, dat is dan een natuurboer. Als daar in het land dat hobbelt en bobbelt en wat. Nou, toen ik een jonkje wie had ik in de graailezing gang, daar vonden ze me de hele dag net weer. Als nou in een graailezing is, dan vind je me of dat juist me op 5 kilometer afstand. Dus dat wil maar onja van ja. Maar dat is een nostalgie, maar die het liep je net meer. Wat is nou jouw uitdaging dan? Nou ja, Zeg je dat extra vind, bij Bliks?
Nou, ik ben het er helemaal mee eens hoor. We moeten ons relief en onze diversiteit gewoon koesteren. Maar we moeten ook het vertrouwen hebben dat dorpsgemeenschappen en mensen en ook de boeren best heel goed weten dat we met kwaliteit te maken hebben. En ik zou haar zeggen ook met duurzame kwaliteit, want het moet gewoon en leefbaar blijven. En dat we eigenlijk dus heel goed naar dat DNA van dat landschap kijken. En als we het daarover eens zijn, en vooral een goede verhouding tussen het bouwen en het groen. Er mag voor mij echt veel meer geplant worden. Hè, dat we eigenlijk de volumes die we bouwen, dat we daar ook wel een verhouding groen tegenover gaan Nou ja, zetten. daar ben je over van de dan- Milieufederatie. Want wat ik nieuwsgierig vind, dan heb ik 6 van die afleveringen Sjoen op Sneuntejoen. En dan? Wat is mijn status dan? Hoe zorg ik dan Nou, naar het mooiste loon van Ieren? Wij hopen dat de mensen zich beseffen dat het net vanzelf gaat. En dat er wel wat voor moet gebeuren. En dat ze net alleen maar naar die oerrit zeggen van, nou ja, regel je dit. Ik hoop dat mensen erop uitgaan en zeggen van, wij gaan er zelf iets moois van maken. Dus er zit iets leeg in het dorp en laten we nou een nieuwe functie voor betikken. En in die zin ben ik heel optimistisch. En wat ik heel mooi vind, wat interesseer ik naar voren komt, dat de recreatiesector, dat de bedroeving zegt van, ja, maar dat landschap, die natuur is voor ons wel heel erg belangrijk. En hoe kunnen we daar goed mee omgaan? Nou, en daar ben ik heel wies van. Dan maken we plat voor prachtige beelden. Mooi werk van Dijk als presentator. Wat heel mooi die in, dus complimenten. Echt een moeite waard. Ja, Mooi Friesland, de eerste aflevering is komende sneun op Omroep Friesland te zien. Ja, de verkiezingen. Bij de komende gemeenteraadverkiezingen zorgen er weer een heel soort liedse partijtjes mooi. In Zuidwest-Friesland zet Johan Spruit uit Snitsem eigenlijk maar voor één ding in. En dat is een kriesbonus voor €350 voor mensen die in de bijstand zitten. Nou, collega Liesbeth de Boer, die zocht hem op. Maar ik denk dat de mensen zo weinig interesse hebben in de politiek, dat ze niemand er zin in hebben of zo. Ja, ik hou van dit soort figuren. Vooral, nog los van de inhoud, maar vooral omdat... kijk, democratie werkt naar mijn beleving het beste als het ook levendig is. Dit zijn wel de types die debatten levendig maken. Jongen, die brieven is ook vol. Die reuring veroorzaken, ook rond zulke verkiezingen. Maar ik kan me wel voorstellen dat juist door die strategie, juist door heel zichtbaar te zijn, juist ook de heel scherpe keuzes te maken, dat er best wel wat mensen zullen zijn die zich daartoe aangesproken voelen. Johan Spruit. Dat klopt. Ja. Nou, ik zou zeggen, dat is hard werken, Ja. maar we doen elke dag ons best. 500, 600 foldertjes per dag. En dan moeten we 600 stemmen halen. Kom binnen. Zo. Goedemiddag. Waarom is het nodig dat er een partij komt voor mensen in de bijstand? Mijn naam is Johan Spruit. Ik ben de lijstaanvoerder van de Partij van de Bijstand. Wij komen op voor mensen in de bijstand. Die mensen moeten een stem krijgen in de gemeenteraad. En ik ga ervoor dat die mensen, probeer ik te regelen, dat ze met de kerst een kerstbonus krijgen van €350. Dat hebben ze echt nodig. Want de kerstdagen, decembermaand is een dure maand. En die mensen die hebben helemaal geen geld om een kerstkransje te kopen. Wij komen op voor de mensen in de bijstand. WAJO, IOAZ, IOAW, WAO, WW, WIA, IOW. Of AOW, weet ik veel. Ja, AOW is dat. Nee, het zijn gewoon de zwakkere mensen in de samenleving. Daar kom ik voor op. Doe wat zacht, hè. Zo, ook goed. Ja, maar zo makkelijk is het niet, hoor. Nee. Stemmen winnen is echt moeilijk. Ja. Ja, af en toe denk ik bij mij van, godverdomme, ik ben geen Jehovah-gelovige die langs de deur gaat. Wat doet u er allemaal aan? U gaat langs de deur? Ja, gewoon allemaal briefjes in de brievenbus doen en zo. Gewoon die flyertjes. Ja, hoe moet ik anders doen? En mijn hoedje op, klaar. Dat is mijn reclame, hup, makkelijke dingen. En dan heb je nog zo'n bord is van de gemeente waar je mag plakken. Nou, dan plak ik gewoon een oude poster, huppakee, en een stift hierbij en klaar. Bellen mensen u ook wel van ik wil me bij u aansluiten? Nee. Gewoon ze zeggen van ik heb de flyer van jou in de bus gehad. En ik stem op jou, hoor. Ja, echt waar, is goed. Ik zeg, nou prima, dankjewel voor het telefoontje en prettige dag nog. En hoeveel telefoontjes krijgt u per dag? Een stuk of 20. Een stuk of 20? Ja. Dus het is wel druk? Ja, zeker weten. Ja.
En En dat gaat van 's morgens 8 tot 's avonds 12 hoor. En hoeveel folders bezocht je dan per dag? En 500 ongeveer. 500, dat is een hele hoop. Ja, nou, dan kun je godverdomme de bladen op mijn poten, man. En waarom bent u voor het legaliseren van softdrugs? Dat is als je het illegaal gaat kweken, dan gaan er in Nederland ongeveer, heb ik gehoord van de brandweermensen, 5000 woningen de lucht in. Die zal er maar onder wonen. Ja. Hoeveel stemmen hadden jullie de vorige keer? De vorige keer had ik 99 stemmen. En die mensen die op me gestemd hebben, die stemmen gegarandeerd weer. Het zijn vaste stemmers van mij. En hoeveel stemmen had u moeten halen voor een zetel? 600. 600 stemmen. Ja, plus minus, hè. Zo. U zingt ook veel tijdens het folderen, of niet? Wat zei je? U zingt ook veel? Ik zing altijd, joh. Ik kan beter zingen dan lachen. Daar gaan we, hoor. Dus het is misschien wel wat een vreemde man. Deze man die laat wel zien, hij zet een stap vooruit. Hij zegt, hier ben ik doe mee. Nogmaals, volgens mij doet hij daar ook echt heel erg veel voor in zijn kunnen. Hij is alleen natuurlijk. Hè. Zeker. Maar laat wat mij betreft wel zien, nog los van de kleur die het geeft, dat het ook goed is. Als je de mogelijkheid hebt om ook die stap voorwaarts te zetten. Oké, ik wil in ieder geval dat mijn mening gehoord wordt. Hè. Dat is de essentie van democratie. Ja. Ja, morgen ben we bij een politiek café van D66 in Snits. En die partij die maakt het hem op voor een grote winst. Nou, zullen we al wachten, die een weekend. Ja, 80 hier wezen en dan toch nog alle dagen geweldig genieten kunnen van je talent. Venste gast Evert Fokkema is directeur van Verzwaringstehuis Leppen hier in Akrum. Hij zegt alle dagen dat iedereen echt nog een soort talenten hebben. Maar ja, net elke nien het daar eigen voor wat mensen nog kennen. Nou, Evert, welkom. Daar is een fantastisch mooi voorbeeld. Daar kunnen we eerst een filmpje zien van iemand die het oud is, maar toch nog heel wat kennen. Vertel eens. Ja, dat is heel mooi. Bij Tafel jij ik het verhaal achter het verhaal. Ik hier als ik jongen dat vrouw Tilma een prachtig mooi versje zong. Vrouw Tilma, daar hebben we het over. Vrouw Tilma hebben we het over. En vrouw Tilma vertelde mij later een keer dat zij eigenlijk op haar zondigste een Tia hoorn hier. En eigenlijk haar zangstem kwijt wie, zei ze. En 10 jaar later had iemand dat oppakt en nou zong ze weer. Dat is deze vrouw winnen dus bij die in het tehuis. Ja. Of ja, dat maak ik zo zeggen. Verzwaringstehuis. Dat maakt net per se, maar het waaien. Nee, maar ze had uiteindelijk het versje in de week bij voor jou keer. Voor jou keer 200 mensen zong. En toen jij ik letter van dat het 10 jaar lang net zong had en toch dat ze nooit meer zongen zoeken. En dat is uiteindelijk toch slagen. Ja. En dat vind ik mooi. Ja, mooie combinatie. Ja, dit maak je gewoon zien. Dus wij gaan van de morgen daar ta en hebben dat prachtige stukje even. Dus hele familie wie muzikaal. En als ze in het weekend thuis kwamen, dan weer het mijn maar in de schimmerjong oorensjongen mijn maar. Ik schreeuw wel, als ik wat heb wat mij boeit en bindt, dat ik daar muziekje een festgehoord te maken. Dat we het merken en dat hier de heer Kalsbeek hier de tekst van maken en Sander de muziek. Dat talenten in zorg en welzijn, dat wordt eigenlijk wel heel vaak vergeten. En hoe mooi is het dan om talent zeg maar weer te gebruiken? En op zo'n leeftijd en op zo'n manier, dat is natuurlijk hartstikke mooi en heel bijzonder. S'avonds, daar zit we ons een uit het scootje zitten en toen waren die wat vreemd. En toen werd ik helemaal vlammen. En de stem kwijt, ik kan nooit weer zongen, want het hoort niet. Hoe lang ga je net zong? Nou, van mijn 70ste al tot om mijn 82ste. Ik weet wel dat Sander toen een keer zei, wil je nou even bij u zongen? Ik zei, ja wel, graag. Nou, maar ik zei, er komt net lood uit, oh, dat komt wel. Als iemand jarenlang niet zingt en opeens dat talent weer naar boven toe haalt en opeens na heel veel jaren weer gaat zingen, dat is heel bijzonder. Mijn vrouw begon eens te dementeren. Dan kom je stadion, je hele programma wat je te jaren eigenlijk beleef je zo'n, dat het net meer uitgevoerd wordt. Een merke zal licht als een veerke, begint soms wat wrokkig, maar eind altijd lokkig. Zo stiert het te lezen, zo zil het toch
wezen. In het merken zal licht als een virke. Wij stapten in het merken zo'n varre als een virke. Ach, je kent wel heel schat, maar dan het kapje wordt minder. Het kapje. Ja, mijn kopje is nog een beetje ouder. Dat zal les toch zetten weer. Kreeg ik in Verlenen, wat kennen jullie nog binnen? Memorie, historie. En als we dan memorie en historie moeten we nog even extra aandikken. Want dat is eigenlijk de... Dat staat ik vet drukt. Ja, dat weet. Ja. Wij slagen en slagen, maar wimpels en vlaggen. Wat winnen we lokkig, heel dan net wrokkig. Hier koe ik libje, ont hij mij de stripje. Geen krieg, geen verbinding, wat ken u nog binnen? Memorie, historie, wat kan het veroorzaken? Een merke zal licht als een virke. Een merke zal licht als een virke. Als ik zelf 80 jaar ben, dan hoop ik ook dat er een Sander Metsen bijvoorbeeld in een verzorgingshuis is die mij motiveert om steeds bezig te wezen met muziek. Ja, dat is bijzonder, Evert. Ja, dat is hartstikke die mooi. honden er op Dat het is koude, waar. dat vergeet je nooit Nee, weg. geweldig, ja. Maar prachtig. Ja, wat was je Mercedes? Nou, eigenlijk, ik heb er zelf ook wel eens verlet van, hè, na al die vergaderingen hoe hulpleersouderen en dat het al verschrikkelijk is. En natuurlijk is wat ik zei, want dit festje is eigenlijk een heel dreig en emotioneel festje, wat Jan Kalsbeek prachtig schreeuwt trouwens. Maar het is mooi dat dit soort dingen niet gebeuren en dat ik gewoon mensen ben als Sander Metz die het opvalt dat iemand altijd stiekem op het hoekje komt te zien. Bij het jongen en die zich afvraagt van waarom komt die vrouw steeds om het hoekje zien en waarom doet ze net mij. Hè? Dat mensen daar even hebben. Waarschijnlijk ook omdat hij een passie had. Dat is ik muziek en hij is muzikant. Hij zit het ik. En ik vind dat eigenlijk dat we daar wat te weinig even hebben en dat het steeds meer vertrekt in zwarginstellingen. En dat maakt natuurlijk dat het voor ouderen is of voor gehandicapten. Maakt het maar net uit. Maar ik vind eigenlijk dat we weer een beetje op zoek moeten naar wat meestal hun passie is. En hun daar de ruimte van ja moeten om die wet te ontwikkelen. Of desnoods een nieuwe passie te vinden. Ja. Nou, dat is een mooie onzet voor jou. Bedankt voor dit prachtige verhaal. Oké. Ja, dit wie bent. Sjog op Facebook of Twitter voor meer informatie. En ja, een keer bedankt Cesar voor het chin. En nog een hele mooie noffelijke jong verder.